Hoi! Deze aflevering gaat over het kweken van je eigen cherrytomaatjes. Ik begin deze aflevering bij het zelf zaaien van je eigen cherrytomatenplanten. Hoe je de zaailingen verzorgt door ze genoeg ruimte te geven om ze steeds beter te kunnen laten ontwikkelen. Het uitplanten, de verzorging in de tuin, tot aan het oogsten van de cherrytomaatjes. Tomaatjes zaaien kan op verschillende manieren. Ik laat in deze aflevering de 2 manieren zien die ik van tijd tot tijd gebruik. Meestal begin ik door van wc-rollen, lege wc-rollen, potjes te maken. Daar doe ik dan grond in en daar gaan dan dus de tomatenzaden op. De tomatenzaden die je ziet hier in deze aflevering heb ik zelf geoogst van de laatste cherrytomaatjes van het jaar daarvoor. Dus elk jaar gebruik ik dan dus weer de zaden die ik dan het jaar daarvoor heb geoogst van de laatste tomaatjes. En ik leg het dus bovenop de grond en dat dek ik af met een heel klein beetje grond. Het moet dus niet diep worden begraven. Hier zie je een tweede methode die ik soms gebruik. Wanneer ik twijfel of mijn tomatenzaden nog goed zijn, want normaal gesproken komt bij mij alle tomatenzaadjes komen dan uit. Maar als ik twijfel, dan zaai ik op deze wijze. Dan zaai ik op stukjes wc-papier in een doorzichtig bakje met het deksel erop. En wanneer ze dan uit zijn gekomen, pak ik ze voorzichtig op zonder de wortels te beschadigen en dan plant ik ze in de kweekpotjes. Zo'n 2 weken na het zaaien van de tomatenplantjes, dan zijn ze er al wel aan toe om in een grotere pot te gaan staan. Ze krijgen ook een wat langere steel. Bij het verpotten verpot ik ze dus in een grotere pot en daarbij plant ik ze dus dieper in de pot, zodat ik een deel van de steel begraaf. Ik doe dan een klein laagje grond in de nieuwe pot. En dan plaats ik de tomatenplant erin en dan zie je dus ook dat de plant extra laag in de pot zit. En daardoor kan ik dus, als ik het ga opvullen met grond, een deel van de steel begraven. De plant maakt dan allemaal wortels aan langs de steel en dan wordt het dus een betere en een stevigere plant. Vanaf het moment dat de plant echte bladeren heeft gekregen, dan geef ik de plant al plantenvoeding. Een heel klein beetje, kleine druppeltjes in het water. En na de verzorging zie je dus een maand later dat de plant al goed groeit. Er kan dus verschil zijn in groei. Dat zie je ook bij deze 2 planten die dus wel tegelijkertijd zijn gezaaid. Het verschil zit hem hier dat de ene plant bijvoorbeeld te warm staat, waardoor die dus eigenlijk iets aan de lange kant gaat worden. Andere soort grond. Ze hebben dus hier allebei een ander soort grond gekregen. En daardoor kan de ene plant net iets gezonder zijn dan de andere. Je kan hier dan gelijk het formaat bloempot zien, waarin ze dus vanaf begin mei, zeg maar eind april zou ook al kunnen staan, totdat ze buiten uitgeplant gaan worden later in mei. Ze krijgen nu een periode van afharden, dat doe ik ongeveer een week lang, misschien zelfs langer. Het is nu al best wel lekker buiten, in elk geval 15 graden buiten en in het zonnetje is het natuurlijk altijd warmer. En ze gaan overdag buiten staan en dan 's avonds haal ik ze weer naar binnen, want dan is het toch nog wel te fris voor ze. Dit zorgt ervoor dat de planten veel beter zichzelf ontwikkelen. Ze raken al gewend aan de wind buiten, temperaturen buiten en als ik ze straks buiten uitplant, dan hebben ze een betere kans van slagen. En wanneer de nachttemperaturen ook warm genoeg zijn, dan ga ik uitplanten. Daarbij maak ik gebruik van grote plantenbakken. Kleine plantenbakken is niet zo handig, want die vallen heel snel om. En de afgelopen zomers waait het heel hard en het stormt ook vaak in de zomers. Dus ik gebruik grote plantenbakken. Ik plant de planten uit naast een spiraal en daarbij zorg ik dat bij het groeien van de plant, dat ik de plant mooi tussen de spiraal, zeg maar in het midden blijf langsleiden, zodat die een stukje versteviging krijgt. Ik koop mijn spiralen gewoon bij een tuincentrum. Even nadenken. Ja, aan de onderkant tegen het opspattend water haal ik de onderste takken weg. Want met opspattend regenwater kan er dus ook tomatenziektes in je plant komen. Ja, en dan raak je eigenlijk alle cherrytomaatjes kwijt. En dat zou dan dus zonde zijn. Hier zie je dus mijn tomatenplant van verleden jaar. Dit is ruim een maand later. En als ik niets aan de plant doe, dan ontstaat er een jungle. Dus ik ga even hier en daar een beetje snoeien. Ik moet wel eerlijk zeggen, ik ben hier nog niet zo heel ervaren in hoe ik een cherrytomatenplant precies moet snoeien. Dus dat is iets wat ik de komende jaren goed wil gaan leren. Maar wat ik hier heb gedaan is onderaan beginnen. Daarbij heb ik de onderste takken had ik al weggehaald en nu werk ik langzaam aan naar boven. En daarbij ga ik eerst de laag hangende takken weghalen. En ik zie dat er aan deze plant zaten nog best wat laag hangende takken. Nou, die ben ik dus 1 voor 1 eraf aan het halen om de plant te beschermen tegen het opspattend water.
En dan werk ik gewoon van onder naar boven langs de steel. Dan kijk ik welke takken een beetje naar beneden buigen. En die moeten dan eraf voor de zekerheid, zodat er dus geen tomatenziektes met opspattend water in mijn plant terecht gaan komen. En cherrytomatenplanten, die hoef je op zich niet echt te dieven. Tenminste, dat is wat ik ervan begrepen had. Maar de afgelopen jaren is het bij mij altijd zo'n enorme jungle geworden dat ik dan toch ga kijken waar ik eventuele takken of takjes in de oksels van grotere takken weg kan halen. Dus dan kom ik aan door gewoon de steel te blijven volgen. En waar ik dan in de oksel van zo'n grote vertakking, waar ik dan een takje of een grotere tak zie, dat haal ik dan weg. De kleinere takjes die kan je gewoon makkelijk met je hand weghalen. En de grotere takken die knip ik dan dus weg met mijn snoeischaar. Nogmaals, ik doe dit omdat de afgelopen jaren mijn cherrytomatenplanten echt uitgegroeid waren tot enorme jungles. En dan groeien ze bij mij dus altijd de spuigaten uit. Dus de komende jaren wil ik gaan leren hoe ik dat dus beter kan gaan snoeien. Hier zie je mijn cherrytomatenplant jungle in 2021. Ik heb in dat jaar zelfs 2 stokken langs de plant geplaatst en dan draad ertussen gespannen ter versteviging van de plant. Ik heb toen helemaal niks gedaan, niks gesnoeid en het was echt een enorme jungle geworden. Jammer genoeg was dat het jaar dat er heel veel Phytophthora heerste onder de tomatenplanten. En ook mijn plant was ik jammer genoeg kwijtgeraakt aan Phytophthora. In 2022 had ik ook niet gesnoeid, maar toen had ik in een bloempot geplant in plaats van in de volle grond. Dus daardoor was het wel wat minder jungle en groot geworden zoals in de volle grond, maar nog steeds groeide het gewoon echt de spuigaten uit. Je ziet ook dat mijn spiraal erg omhangt en dat ik zelfs takken heb moeten verstevigen met draad te spannen. Dus ik moet toch echt even leren om beter mijn cherrytomatenplanten te gaan snoeien. Begin juli, dan beginnen de eerste tomaatjes al mooi rijp te kleuren en kan ik al beginnen met wat er klaar is alvast te plukken. En vanaf dat moment is het dan eigenlijk feest, want dan kan ik genieten van het harde werk door om de paar dagen alle cherrytomaatjes te plukken die dus al rijp zijn. Bij het plukken maak ik altijd een knak net boven de kroon waar de tomaat vastzit aan de tak. Daar kan je dus gewoon een soort knak met je vingers maken en zo kan je makkelijk de cherrytomaatjes van je plant plukken. Verleden jaar had ik heel veel pech met de cherrytomatenplant. Begin juli stormde het behoorlijk en er was ook aardig wat stormschade in mijn tuin. Toen ik de plant goed wilde zetten, want de hele bak was omgevallen, knakte de cherrytomatenplant helemaal onderaan. Gewoon de steel ervan onderaan. Nou, dat was dus wel behoorlijk balen. Maar gelukkig had mijn man een oplossing. Met zijn sporttape hebben we de plant gefixt. We hebben de steel onderaan gewoon geplakt met sporttape. En dat bleef dus helemaal goed. Totdat de plant ermee klaar was toen het kouder werd. Maar ik was wel heel veel cherrytomaten kwijtgeraakt verleden jaar. Want ik heb dus toch heel veel van de plant af moeten halen om de plant weer te fixen. Maar goed, ik was natuurlijk al lang blij dat de plant zo gefixt was en dat ik nog tot en met eind augustus gewoon van de plant kon blijven oogsten totdat het te koud werd in oktober. Je kan je natuurlijk wel voorstellen dat ik erg geschrokken was toen ik de plant zo gebroken zag en dacht dat het er eigenlijk al op zat. Maar ja, eind goed, al goed. Een beetje sporttape doet zijn werk. Ja, en kijk, hier doe ik het dus allemaal voor mijn eigen cherrytomaatjes uit mijn eigen tuin kunnen oogsten. Ik heb ook wat andere tomatensoorten, vleestomaten bijvoorbeeld, maar ook de Mexicaanse tomatillo's, want mijn man maakt daar de heerlijkste gerechten mee. Wil je daar ook meer over weten? Zoek op Ontdek Mijn Tuin en Tomatillo's. Bedankt voor het kijken, tot de volgende keer.